Prachtig waar je het op deze Koninginnedag. Ja, hier in Zerkwerd waar keertst en dat wie op meer plekken staan natuurlijk. En voor al die boetenactiviteiten betroffen het. Maar de sterke stevige wind uit het oosten en noordoosten waai. En die wind die blijft uiteindelijk ook nog wel even terugstaan. Joen en vannacht. We hebben het eerst door temperaturen tussen de 14 en de 18 graden. De hegere temperaturen verder op de provincie. En nog altijd die sterke wind, oost-noordoost, krachtig betiden het in het watergebied. Dan vannacht temperaturen om bij de 5 of de 4 graden in op het Versteloon. Op de Eiloon luidt die temperatuur wat hoger. En nog altijd een matige ontkrachtige wind uit oost tot noordoost waai. Het is een heldere nacht. En dan morgen een snij met toch wel noffelijke temperaturen. En een snij met zinnen. En nog eens een keer zinnen. Je een wolkje te bekennen, 16 en 19 graden. De hoogste temperaturen in het zuidoosten van de provincie. Ja, de wind die moet er ook nog altijd wezen. Matig ontkrachtig, oost-noordoost, nog altijd een waskoging voor die allandige wind voor de watersporter. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Manje, tiesje wijze, 3 dagen op een richtje mooi. Zinnen, staat er gewoon wat meer bewolking, maar dat doet ik al je kouder. Ik denk dat we daar richting de 13 of 14 graden in. In de nacht 12 of 3 graden boven nul en komen ze op vroegstonden groen. En dat droege waar en het koudere waar zet ik nog wel even terug. Dat ik niet kan, zoet we weer eens dan warmer worden kunnen. We moeten manje maar weer even in het waarsje.